Ik bij verskate gebouwen in Friesland hing je joer te vlagen heel stok. Liekers hier in Ljouwert bij de Achmea Tour, de Belastingdienst en het geruchtsgebouw. Het is joer krekt een ierlien dat het vleentug de MH Sontjendel stwatte, maar 198 Nederlandse slachtoffers. Er wien ik een tal Friezen bij. Belgische toeristen maken uitstapjes in Friesland. Hier ben ze in Sleert. Op uitnodiging van de gemeente Ljouwert worden buitenlandse touroperators interesseren om naar Friesland te komen. Deze Belgen gaan bij gelijks maar een eelvisker in Grauwmaai en naar de mummies in Viewert. De 24-jarige Welmoed Sietsma van Ljouwert wordt de nieuwe presentatrice van het Jeugdjournaal. Ze volgt Miluska Meulens op, die naar het programma Vroege Vogels gaat. Sietsma werkt het nou als freelance verslagjouwer voor het Jeugdjournaal en Omroep Friesland. Verleden jaar hien ze al zijn dat het voor het laatst wie, maar joen is het echt. Normaal stiert joen op het podium van het Veenhoop Festival voor de laatste keer. Jonger Benny Jolink hiel vaak onjoen dat er ophouden wil, maar normaal wordt de Veenhoop toch nog een keer oondwan. Tjin de jong begint het hudder te waaien uit de richting zuidwest. Vannacht is het zo'n 15 graden. Morgen skint de zinnen, nog hield dit een krachtige zuidwestenwind en het wordt 21 graden.